Het maistoernooi van TC Rode gaat alsnog door. Van 1 augustus tot en met de finales op 9 augustus worden de wedstrijden van de 38e editie geheel coronaproof gespeeld. We houden gewoon alle richtlijnen aan van het RIVM. Dus dispensers en 1,5 meter afstand. Dus ze zullen alle maatregelen treffen die nodig zijn. De leden van de Venraysche Tennisvereniging staan te popelen om een balletje te kunnen gaan slaan. Normaal gesproken hebben we in het voorjaar de Rodeo Open. Die is ook niet doorgegaan vanwege het coronavirus. Dus vandaar dat we nou besloten om toch door te laten gaan. En dan hopen zoveel mogelijk mensen naar TC Rode te laten komen. Ik denk dat het dit jaar wel meer wordt, aangezien ook het eerste toernooi is wat weer gaat draaien. Dus. En we hebben heel veel zomerchallengers, 135, die zullen ook allemaal zeer gemotiveerd zijn om het eerste toernooi mee te doen. Dan ben je 3 maanden lid, juni, juli, augustus. Voor €50 krijg je 4 tennislessen, 4 drankjes. En dan ben je gewoon volledig lid van de KNTB. En als extraatje kun je meedoen aan de clubkampioenschappen die is bij ons in september. En natuurlijk zal ook de bar geopend zijn. De kantine is open, ook gewoon volgens de richtlijnen. Tafels en stoelen staan 1,5 meter uit elkaar. We zullen ook veel buiten op het terras dingen aanpassen. Dus voor een natje en een droogje zullen je gewoon kunnen voorzien worden. Aanmelden voor het toernooi kan via de website van TC Rode of via de KNTB. Ze hebben ook de mogelijkheid om overdag te spelen. Dus geef dat vooral aan met inschrijving. Kun je overdag, geef het aan. Ja, dat is in de week van de kermis. Dus dat is afwegen waar. Maar ik zou kiezen voor het maistoernooi. Want dat is really nice.